De gemeente Skielge had van de provincie toestemming gekregen voor de bouw van 134 nieuwe woningen. Een goede 80 daarvan binnen keerhuizen. De andere 50 binnen bedoeld voor de sociale hiermerk. Maar met de bouw daarvan gaat het net zo hard. We zijn op een plek waar er 21 moeten komen. Dus dat moet een begin zijn. Maar er moet ook om Oost gebouwd worden, ook sociale huurwoningen. Want de particulieren bouwen wel om Oost met die 135, waarvan de 80 voor particulieren zijn. Maar de woningcorporatie en de gemeente zijn nog op zoek naar een geschikte locatie. Nooi Winkel en zijn vriendinnen Anne-Roos van Dieren beheren een strandtenten. Zij verdienen te volle om in aanmerking te komen voor een sociale hierwenning. Maar een keerwenning beneden 3 ton is eens net te vinden. Ze zijn er wel, maar dun gezaaid. Kijk, de vraag is hoger dan het aanbod. En de prijzen die zijn ook vrij hoog. Dus lastig. Ja, lastig om te vinden, ja. Arjen Timmers en zijn vrouw hier tijdelijk een huis. Zij komen wel in aanmerking voor een sociale hierwenning. Ik ben ingeschreven bij de woningbouwvereniging, maar ja, dat is ook zit ook geen schot in. En voor de rest, kijken of er iets betaalbaars is om te kunnen kopen, maar dat is ook niet echt. Anne-Roos en Nooi zitten simmers in een chalet op een camping. En 's winters kunnen ze bij de ouders van Anne-Roos te lenen. Maar zijn vangnet had net Elsenien. Als je niet in die situatie zit waarin dat kan, omdat je ouders geen ruimte hebben of omdat ze hier niet wonen, geen idee. Dan is dat natuurlijk een heel ander verhaal. En dan zijn er genoeg mensen, wat ik om me heen hoor, die dan genoodzaakt zijn om toch weer naar de wal te vertrekken. De gemeente houdt wel rond om een wenning op eigen groen te bouwen. Maar die mij net duurder wezen als €274.000 en net grutter als 100 vierkante meter wenoppervlak. Gewoon groeneigeners vinden dat viersten te krap. De ruttes van de nijtebouwhuizen voor de starters, doorstromers, maar dat binnen het net, dat binnen al die er permanent komen te wonen, dat de vloeroppervlakte groter wordt en dat de prijzen wat omheen gaan. Want je kan niet meer bouwen voor €275.000, want die hebben de vaste kosten, nou dan ben je als wat een ton kwijt. Dus wat bloot er dan nog oer voor het huis? Nee, te kort. Dus daar maakt de gemeente rond te aan? Ja, daar moet de gemeente rond te aan. En dan zetten ze er maar allerhande bepalingen bij dat het net verkocht wordt, mooi, en die en dat en zus en zo. Want mensen die een huis bouwen, kennen of meien, die zijn wat blij dat ze een huis hebben. Met de plannen die er binnen denkt de gemeente dat er de komende jaren wel verbetering in de situatie komen zal. Ik hoop alleen wel dat de provincie dan ons wil blijven helpen door meer mogelijkheden aan ons te geven. Want wij passen zelf heel goed op ons eiland. Er is niemand zo zuinig op het eiland, denk ik, als de eilanders zelf. En ik hoop dat de woningcorporatie ook helpt en sneller bouwt. Het bloot dreig, maar de wenningsziekers lieten de hoop net zakje. Positief, ja hoor. Ik ben niet negatief ingesteld. Het komt wel goed. We doen in ieder geval ons best en meer dan je best kun je doen, toch?